In 2000 schreef de Amerikaanse dirigent en componist Joseph Taran Fandango, een solowerk voor trompet en trombone. Het werk is geïnspireerd op de Spaanse fandango-dans, waar ritme, melodie en synchronisatie de hoofdkenmerken zijn. Luc Vertonne, dirigent van Brassband Buizingen, bewerkte dit werk speciaal voor de Noord-Limburgse brassband tot een duet voor cornet en trombone. Luisteren we nu naar de première met als solisten Pieter Haube en Lode Smeets.